En nou iets lolligs. Je weet nooit wat de mensen leuk vinden. Je weet nog minder wat ze niet leuk vinden. Dat is een onpeilbaar raadsel. Op Sinterklaasavond ben ik meestal vrij. Dit jaar liep ik in de Kalverstraat in Amsterdam. Ik stond voor een etalage te kijken. Plotseling voelde ik achter mij de aanwezigheid van een grote, zware Amsterdammer. Borreltje op. Die op nogal sombere toon tegen me zei... Ach, meneer Sonneberg! Ze hebben geen gevoel voor humor meer, de Amsterdammers. Chagrijnig zijn er allemaal. Nee, mij nou, ik loop vanmorgen om 10:30 in de Ferdinand Bol. Ik heb 2 borrels op, meer niet. Bovenaan de ladder zie ik een vent staan met een grote bijl in de muur te hakken. Ik roep naar boven, hé, hey, dat doe je verkeerd. Hij komt naar beneden en hij zegt tegen me, wat zeg je? Ik zeg, je doet het verkeerd. Toen zegt hij, hoezo? Ik zeg, dat moet je een ander laten doen. Een aardig gaatje, meneer Sonneberg. Ik heb een borreltje op u. Wij doen dat gaar. Ik was goed gemutst. Wat dacht u dat hij moest lachen? Dat zag er aan. Weet u wat hij tegen me zei? Moet je me daarvoor de ladder laten komen? En dan geef me een druin tegen mijn hersens, dan kan ik het toevallig goed hebben. Het was maar een klein gozertje, maar even zo goed lag ik vanmorgen om 10:30 al te matten op de Ferdinand Bol. Daarom vraag ik u af, meneer Sonneberg, waar is de gulle lach op heden gebleven? Dat vraag ik u af. Enfin, ik ga mijn cafeetje binnen, het hoekje, daar zit ik altijd. Ik vraag hem een grote pils, een levensgrote. Aan de bar zit Blauwe Harry. Dat is een vent, die heeft 13 kinderen en die heeft pas een auto gekocht van de kinderenbaas lachen. En hij zingt altijd. Nou ook weer, want hij had hem al vroeg zitten. Een aria zong die uit Rigoletto. Hij is uitgezongen, hij zegt tegen mij, mooi hè. Ik zeg, ja, je zingt wel lekker, het komt alleen een beetje rottig, je strot uit. Ik zeg, het is net of ik de play hoor doortrekken. Een aardig gaatje, meneer Sonneberg. Ik heb een borreljob, u weet hoe dat gaat. Ik was goed gemutst. Wat dacht u dat hij moest lachen? Hij wou meteen bij me naar buiten. Hij zei, ik grijp je. Ik zeg ten alle tijde, goede blauwe Harry. Hoewel ik vanmorgen om 10:30 al op de vuist was in de Ferdinand Bol. Ik zeg, maar waar is jouw gulle lach op heden gebleven? Dat vraag ik jou af. En fijn, de kastelein die sust het. We drinken het af. We zitten nog een paar uurtjes, gezellig. Harry zingt nog een paar moppies, maar het werd gestadig valser. Dus ik denk, weet je wat, ik ga eens naar buiten een beetje uit de wind zitten. Ik kom op de schans, meneer Sonneberg. Daar staat een kerel naast een auto. Die auto is tegen de tram opgereden, de hele voorpaar in de poeier. Ik ga op die man af, ik zeg niks aan de hand hoor, vader. Alleen maar wassen en water golven. De geintje, meneer Sonneberg. Ik had een borreltje op, u weet hoe dat gaat. Ik was goed gemutst. Wat dacht u dat hij moest lachen? Weet u wat dat chagrijn tegen me zei? Zeg jou eens even in elkaar rammen. Ik zeg, nou, dan mag je eerst wel eens even de float opbellen. Want ik lust er wel 6 van jou pastuur. Rauw bij een kopje slappe thee. Een fijn, toen bond hij dan ook in. Maar even zo goed, meneer Sonneberg, vraag ik u af, waar is de gulle lach op heden gebleven? Dat vraag ik u af. Nee, dan vroeger. Hou ik u op? U staat zo te wiebelen. Nee, meneer, vroeger kon je lachen. We waren thuis met z'n 16, een vader, moeder, 14 kinderen. We wonen in een huisje op Kattenburg. 1 kamertje en een keukentje. Meer niet. Mag al lachen, meneer Sonneberg. Mijn vader soopt, het was iets vreselijks. Soms was hij 3 keer per dag Lazarus. En het kwam allemaal op mijn moeder neer. Maar ja, je lachte. Ik weet het nog goed, zaterdagavond geen geld in huis om te eten. En dan zei mijn moeder, ga jij eens even naar Tante Cor. Tante Cor, die kon het groen doen. Die was getrouwd met een diamantslijper. Wij erheen, moeder wachtte beneden in het portiek. Ik naar boven en dan zei ik, Tante Cor, moeder wil zo graag vanavond naar Carré. Maar ze heeft geen knappe rok. En dan gaf Tante Cor een rok. En dan gingen wij met de rok met mijn moeder naar de Lommert. En dan hoor ik die droge vent nog zeggen achter het loket, 60 cent. Dan siste mijn moeder, 80!
En dan kreeg ze er 70. Dat was een lollige taak, meneer Sonnenberg. Dan kon je lachen. En dan moest ik naar de groenteboer om een stuiver aardappels te halen. En dan zei de groenteboer, suip jouw vader nog steeds zo? En dan zei ik, hij suipt nog veel meer. En dan kreeg ik een extra schepje aardappels. Dat was een lollige tijd, meneer Sonnenberg. Ik moet u zeggen, en ik benijd u niet hoor, dat u al die saccharijnen s'avonds aan het lachen moet maken. Ik ga er eens vandoor, ik moet nog voor Zwarte Piet spelen. Ik heb de kurk al klaar liggen. En de kaas. Ik heb een aardige wits voor u, voor de showbusiness. Ken u die van die twee Amsterdammers die naar Parijs gingen? Nee, ze gingen niet. Kijk, dat is nou zuiver humor. Dat moet je samen eens aan die saccharijnen vertellen. Ik kan eens eindelijk weer eens lachen. Meneer Sonnenberg, tot ziens. Mooi zo.